Wij zijn over het algemeen allebei best wel huismussen. Ja. En omdat wij toch wel op een heel fijn plekje wonen, is het gevaar ook dat je heel veel thuis bent en blijft. Dus vandaag zijn we er eventjes uit. Ja, het is Ja. nu lekker een zaterdagmiddag. Ja. De temperatuur is wel wat aan de hoge kant. Maar wij dachten, we zoeken het water op dan. Ja, Dus we zijn nu in het plaatsje heet Blanca. Ik hoef niet een vertaling te geven wat het betekent. Bij de rivier, volgens mij is dit de Seguro. Segura, ik weet het niet precies. ja. En die loopt helemaal tot aan Murcia. En we gaan straks kijken waar deze rivier ontspringt. Ja, we gaan lekker een stukje wandelen. En het leuke is, wij zagen, want dat wist ik niet, maar ik had dat een tijdje geleden gezien, dat je op deze rivier dus ook kanotripjes kan doen en waterrafting. Ja, we zagen We daar al zagen net een groep die ging vertrekken. Ja. Dus dat gaan we absoluut nog een keer doen, maar dat lijkt me echt super leuk. Niet voor nu, want dat moet je wel boeken van tevoren. Maar dat lijkt me echt heel erg leuk. We zitten nu lekker aan de waterkant. Er zit behoorlijk stroming in het water, dus ik kan me voorstellen dat dat op zo'n raft wel echt leuk is. Ja, dat denk ik ook, ja. En verkoelend. Als je het midden in de zomer doet, Ja, dan is dat niet verkeerd om te doen. nee, lijkt me echt leuk. Ja. Dat is voor een andere keer. Nu gaan we lekker een beetje rondlopen, ook in het dorpje. Ik zag het er heel leuk uit, het dorpje ook. Ik vond het ook groot. Ja, echt een beetje een bergdorpje. Zie je als je ook... Ik had wel een beetje als je er doorheen... We reden er net langs, omdat we ergens parkeren moesten. En dan reden we langs die huisjes die echt tegen rotsen aan staan. En kleine straatjes. En heb je wel meteen ook weer een vakantiegevoel. Ja, Dat is echt wel heel grappig. terwijl het heel Terwijl het dicht voor bij ons huis heel... is. Ja, het is nog geen half uur rijden, denk ik. Ja. Dus, nou ja, we gaan het zien. We gaan het zien. En jullie gaan met ons mee. Kom maar. Dan mag je mee. Wij zijn even neergestreken op een terras. Het is warm, 34 graden denk ik. En we houden ons nog steeds aan het Nederlandse hitteplan. En dat zegt drink voldoende. Dus dat doen we. En we hebben iets te eten besteld. Lekkere salade met brood. En er komen nog kroketjes volgens mij. Kroketjes, lekker tapas. Heerlijk. Ja. Heerlijk om er even uit te zijn. Ja. Toch? Ja, dat vind ik wel Het even is een heel fijn. leuk stadje. Ja, aanraden. Hier ook. op een leuk terrasje. Genieten in de achtertuin. Ecco il mio cuore, I'm giving you all my love. Sempre sarai tu il mio amore, my darling, my angel, my dove. If ever you would leave me, I think I would lay down and die. Oh, ecco il mio cuore. Now tell me your heart is mine.
36 graden in de zon. Warm, warm. Warm. Ik ben aangenaam verrast door Blanca. Ja. Ik vond het een heel erg gezellig dorpje. Ik denk dat we nu goed 1,5 uur denk ik door het dorpje hebben gelopen. Er langs en eromheen hebben we lekker op het terrasje gezeten. Echt heel gezellig. Als je hier in de buurt bent, neem echt even de tijd om er doorheen te lopen. Vooral wat ik altijd heel erg leuk vind is de Spaanse woningbouw. Ik vind dat echt altijd fantastisch om te zien. Ik denk als je erin woont dat het wat meer dramatisch is, want je ziet aan alle kanten dat het is opgelapt met minimale middelen. Maar het staat altijd wel, ja, het heeft wel iets gezelligs of zo, authentieks. Echt prachtig, ook als je hier kijkt, waar je dan tegenaan kijkt hier. Prachtig. Echt een aanrader. Er moet hier in de buurt nog ergens een uitkijkpunt zijn. Daar gaan we nu even naar zoeken. Ik had er geen zin meer om daarheen te lopen, want het is echt wel heel warm. Dus we gaan kijken of we er met de auto kunnen komen. I wish I had more to offer. You know I'd give you the stars up above. Oh, echo il mio cuore, angelo mio, my dove. I give you my heart and my love. Nou, hier moesten we de auto even stilzetten. Want ongelooflijk overweldigend mooi. Ik hoop dat je het een beetje kan zien, man. Jongen, jongen. Mooi, hè? Heel indrukwekkend. Ja. Ja, op camera is het misschien wat minder goed te zien, maar Ja, maar het is zo groot. ja. Ik zal kijken of ik ietsje die kant op kan lopen, want hier onderdoor loopt dus die rivier, zag ik net heel klein. Kijken of je het hier kan zien. Je hoort het wel. Oh, daar stroomt het water. Die kant op. Schitterend. Kijk eens, er zitten ook mensen in het water. Daar zo. Heel mooi. Het is gewoon het binnenland van Spanje, jongens. En dan gaan we over tot de orde van de dag. Want we moeten nog boodschappen doen. We kunnen niet te lang wegblijven, want dan zijn de hondjes te lang alleen. En ik moet even nieuwe sportschoenen halen. Of althans kijken. Want ik had de deur van mijn kantoor opengelaten. En Iris die is gek op schoenen. Dus die heeft mijn schoenen doormidden gebeten. Dus dat moeten we even doen. En we gaan dan meteen eventjes naar de supermarkt. Daar zit de Mercadona volgens mij toch? Dan gaan we vanavond barbecuen. Ja. Oké. It's the middle of the night and the doorbell rings. I hear a voice on the speakerphone wanting to come in. I fight a battle with myself and lose my better judgment, just press snooze. I open up the door like so many times before. This time I fall. This time I fall. This time I fall for you. This time I fall. This time I fall. But in the morning, baby, you're gone. I've been trying hard to figure her out for a long time. But how long should it take to read a danger sign?
This time I fall for you. This time I fall. This time I fall. But in the morning, baby, you're gone. Nou, wat hebben we gekocht? Ik ben gegaan voor de Skechers. Ik ben getrouwd, ik ben 41, ik kies voor comfort. I don't care. Deze hebben we ook gekocht. Kijk, een grote plantenbak, die is echt heel groot. En die komt binnen, dus die moeten we eventjes nog aarde voor halen. Want de Strelitzia in de woonkamer die wordt zo groot dat er moet in een grotere pot. Dus die hebben we gekocht en dan houden we de pot over. We hebben een andere plant gekocht voor op Dennis' kantoor. Die kan daar dan in. Dan kan de Strelitzia hierin en dan kan die verder groeien. Hij is al ruim 2 meter. Maar goed, onze woonkamer is bijna 4 meter, dus hij heeft nog wat ruimte. En we hebben deze gekocht. Kijk hoe leuk. Dat zijn buitenkleden. En die waren bij de Action in aanbieding voor maar €6. En dat vond ik gewoon leuk. Plus, we leggen er 2 bij het zwembad. Want dit wordt niet heet. Het is een soort, ja, ik weet niet wat voor materiaal het is, maar we hebben nog zo'n kleed. En die worden in de zon dus niet heet. Dus dat is heel fijn. Die kunnen bij het zwembad liggen. Dan kun je daar op staan als je uit het zwembad komt. En we leggen er 2 hier onder de pergola. Dan kunnen de hondjes daar ook nog lekker op liggen. We hadden hem net neergelegd en Milo die lag er al heerlijk op. Die vond het helemaal fantastisch. Dus dat is een goede aankoop voor €6 stuk. Dus Dennis is de barbecue aan het voorbereiden. En ik ga nog even met de tuin bezig. Echt lekker om eventjes weg geweest te zijn. Soms dan moet je jezelf daar even toe zetten. Omdat ja, we hebben een groot terrein, we hebben een groot huis. Er is altijd wel iets te doen. Maar ja, het is wel lekker om eventjes lekker weg te zijn. Heerlijk. Het is echt leuk. Wij krijgen de laatste tijd vaker dezelfde vraag. Ik denk dat wij, als ik naar de afgelopen 6 maanden kijk, misschien wel 20 keer dezelfde vraag heb gehad via berichtjes en mailtjes in een iets andere vorm. Ik reageer er nooit zo direct op, want ik vind het een beetje lastig. Maar ik dacht, ik had nu afgelopen donderdag kreeg ik opnieuw een mail met dezelfde vraag. Dus ik dacht, ik ga het 1 keer hier uitleggen en dan hoop ik dat het duidelijk is en dat ik niks verkeerd zeg. Want ik weet dat de bedoeling heel goed is. Wij krijgen vaak de vraag van mensen die andere kanalen volgen en die bij andere kanalen de mogelijkheid zien om een schenking te doen. Of geld te doneren of lid te worden van het kanaal. Of via een Buy Me a Coffee, dat je een link in beeld hebt waar je een bedrag kan overmaken om dat kanaal te steunen. En wij krijgen vaak de vraag, kan dat bij jullie ook en hoe kunnen we dat dan doen? Nou, dat kan bij ons niet. Je kan bij ons geen lid worden van ons kanaal. Ik had het een tijdje geleden een keer aangezet, omdat ik wou weten hoe dat werkte. En Dennis die is toen lid geworden zelf. En toen viel mij op dat er meer mensen waren die dat deden. Dus toen heb ik dat stopgezet, want wij willen dat niet. En Buy Me a Coffee en dat soort dingen, weet je, niks ten nadele van andere mensen die dat wel doen. Elke situatie is anders. Wij doen het niet, want wij hebben het gewoon goed. Wij hebben allebei een fulltime baan. En wij willen er absoluut geen geld ontvangen van mensen die het leuk vinden om naar onze video's te kijken. Dus als je wat voor ons wil doen, dan kun je ons natuurlijk volgen. Je kan een leuke reactie achterlaten, dat vinden we fantastisch. Maar als je €1 over hebt, besteed hem alsjeblieft lekker aan jezelf. En niet aan ons. Want wij hebben het goed. En wij hebben het financieel goed. En als wij hier door de tuin lopen, dan ervaren wij een rijkdom die met geen miljoen te koop is. Dus lieve mensen, ik hoop dat het daarmee beantwoord is. Ik hoop niet dat ik mensen tegen het hoofd stoot die het wel op die manier doen, want dat is allemaal prima, ieder zijn ding. Maar voor ons niet. Dus we vinden het heel fijn dat je de video's kijkt en een reactie achterlaat, daar genieten we enorm van. En dat is voor ons meer dan genoeg.
this time